Nijn, het Beb en Pake Pluis houden een prot van Nijn. Zij kwam ook gauw eens even del. Dat vonden ze heel fijn. Nijntje debuteerde in het beeld in het boekje Beb en Pake Pluis. De juf van hier die hebben al een boekje gekregen, maar de Heiten en Memmen gaan de kinders voorlezen. Het is zo'n leuk boekje. Het is klein, voor peuters is het geschikt, maar voor kleuters, voor beginnende kleuters is het ook hartstikke mooi. Bij de presentatie konden beide oerzetters, Sietse Buwalda en Leendert Verwerda, de Spieter nog net bijwezen. Die kon niet. Kon niet? Nee, die hebben aanbericht gegeven en dan houdt het op. Maar je kunt het toch wel op je eigen feestje aanwezig wezen, of niet dan? Ze binnen uitnodigd, dus ja. Is dat niet een beetje raar? Ik vind het spittig. Maar dat is het enige wat ik ervan zeggen wil. Oh. Wat er wel wat oerzissen in, zit zo'n kilometer verderop. Dat is namelijk een van de oerzetters zelfs. Nou, ik kreeg gisteravond eerst bericht om 6, 7 dat ik naar daarbij komen wou. En dat waar aan de late kant om je dan een beetje voor te bereiden. Wat de situatie nog vreemder maakt is dat Buwalda ook een van de initiatiefnemers is om Nijntje in het beeld te vertalen. Het is inderdaad mijn initiatief. En dan verwacht je dat degene die de presentatie organiseren, dat die ook de initiatiefnemer erbij betrekt. Ja. En dat voelt niet goed. En zo weet Nijntje jong en oud nog altijd in de besnijing te houden.